Yo, die willen nog nooit weer die kost maken. Man, eet. Mam? Mami! Wat is het? Mami, net kost gemaakt. Daar wat je uitgekapt heel naweek. Gaat friet daar. Kos zoekie. Ze weet dat is kou, weet die. Die kat is op je stoof, kijk of die kat daar, die pot is aan frietje, die kat. Yo, maar moet je klomp jou afgenomen zijn. Kan hem niet eens pikken. Mami, nou wat wil ik hier? Friet jouzelf. Smeer boter op. Als pinabatter in die kast, maak veel pinabatter brood. Oh, mami. Jo, mami is een moer. Wacht. Ik moet mijn bed nou weer met zijn voet gaat uitwas. Ik wil niet vloekie, mijn angel, oh man. Maar krijg je ook een friet, ook een rijtje? Ik ben honger, mami. Nee, honger blijf niet hier, niet. Ga bak veel eieren. Kan mami maar hier bakken? Zo aan een titten, hè? Of is het die man, Johanna? Maar als ik jou, mami, ga is mijn hand niet dit en niet. Nee, ga alles op. Yo. Ga alles op. Gaan kijken binnen. Hij is nog sagopudding man gisteren maken, waarom? Ik eet die gisteren zo koos, mami, weet ik het jij niet. Nog al ik eet die gisteren zo kostie. Lekker bekkig. Hè? Als kinders wat verlang naar bootkost. Zou je me op met jou lekker bekkigheid? Wacht. Zoen toe. Nog al gisteren, jij eet die gisteren zo kostie. Jij eet het allemaal vandaan versappen. Nog hier door naar ik op mijn kids op de jongen. Doe dan, kom pluk af, kom. Kom pluk af, die achter op mijn rug. Je groeit maar spokken Geen aan. snaakjes, joh, man, is honger. Als jij niet wil brood en pina wat eet, dan zijn je honger niet. Dan is jij niet honger niet. Fokkie uit, man, ik klaar veel gezien, fokkie uit. Maar die gaan nog een strook krijgen. Katpraat, dat is ook niet.